Straks aandacht voor de commotie rond Zwarte Piet en Gert Leers vertelt dus over zijn nieuwe uitzendbureau voor oud-politici. Maar nu eerst, de groep W3 is terug en wie? Ze bestonden deze maand 11 jaar, hebben 3 keer het LVK gewonnen en een nieuwe CD uit. En dan rijst de vraag over dat LVK doen ze volgend jaar weer met. En bij ons in de studio vandaag Huij Wilders, welkom. Goedemiddag. Goedemiddag. Eerste vraag, die moet ik u stellen in het kader van het Nuits van de Dag. Zwarte Piet, blijven of niet? Zwarte Piet is Knuffelpiet geworden voor mij gebleven. En ik heb ook de verkeerde achternaam om door wat anders in te zeggen. Ai, oké. Duidelijk. Je hebt een feestelijke tijd nu, hè? Ja. Een nieuwe CD komt uit. Vertel eens, wie is dit tot stand gekomen? Ja, wie komt zoiets tot stand? Dat moest eigenlijk aan de tekstschrijvers en de componisten, in dit geval Quinn Warmerdam, natuurlijk vragen. Maar het is een wens van elke artiestenmens en de zoveel die natuurlijk met een nieuwe CD te komen. En de symbolische titel Halt toch ja, vast? Halt toch vast in combinatie met 11 jaar. Dat schept verwachtingen. Ja. En ja goed, het is ongelooflijk, maar Quinn had een hele hoop titels geschreven. En wij hebben het voorrecht gehad om er 9 nieuwe titels uit te mogen kiezen. Aangevuld met de 2 van de afgelopen 2 jaar willen we weer een complete CD. Ja, geweldig. We gaan even naar een stukje luisteren van Halt toch vast. Houd me vast, loop niet los, want het past erin. En zo dansen wie door het heuvelland. Houd me vast, loop niet los, er zit muziek in. En wie fluiten een lied met losse hand. Wie doen er even net zo snel. Van de heen is aan de Maas. Wie dansen heen en door. Alle bloemen doen het gaat. Ja, jij zag net, je hebt hem nu ook pas voor het eerst gehuurd in de originele mix. Ja. Ja. Leuk. We hebben hem, ja, wie dat jij in de studio, de zingt hem dan in met nog wat, worden orkestleden, de blazers nog niet allemaal aanwezig zien. En dat is nog niet de eindmix, maar bij deze complimenten aan degene die de mix gemaakt heeft. Ik vind het Ja, leuk. je zit tevreden? Ja, ik ben tevreden, tenminste bij de eerste hoer. Leuk. Wat typeert nog uw nummers? Want je hebt niet alleen feestnummers, carnavalsnummers, maar ook ballades. Ja, wat typeert als nummers. Wat we proberen uit te dragen is dat het leven natuurlijk bestaat uit ups en downs, maar dat ze toch een houvast, hou ook vast, vindt in de muziek, waarbij ze eigenlijk alles weer kan relativeren en dat ze vooral moest genieten van het leven, maar niet moest vergeten stil te staan bij die dingen die dan eenmaal gewoon bij iedereen plaatsvinden in het leven. En hou nog vast, ja, dat kun je op heel veel manieren uitleggen. Maar ik denk dat het belangrijk is dat we elkaar op het druk vasthouden. Want dat zegt ook iets. Wim, wat vind je van W3? Nou, ze hebben een hele aparte sound. Dat is meteen als W3 op de radio of voor dan ook, zonder dat ze zuus, dan weet ze meteen, dit is W3, dit is een unieke combinatie. Er zijn in Limburg heel weinig groepen bestaande uit 1 vrouw en 2 mannen. Dat geeft toch een heel apart idee. Dat is, voor mij is het echt typisch Noord-Limburgs, en dat is in de positieve zin bedoeld, dat de teksten ook heel belangrijk zijn. Ik kom zelf van het zuiden, dus ik kan met recht spreken erover. Dat zijn vaak teksten, ja, dat gaat alleen maar over drank. Maar bij ons zit er meestal nog wel een boodschap of een dubbele boeien achter. Ja, dat is leuk dat ze dat aangeven. Dat is wel wat we bedoelen en wat we ook nog op zoek zien. En ja, gelukkig de tekstschrijvers goed oppakken. Ja. Maar je zit daar niet zelf bij betrokken dan bij het schrijven van die teksten? Nee, de teksten van de nieuwe CD zijn, de muziek is allemaal van Quinn Warmerdam, van mijn compagnon zanger zal ik dan maar zeggen. De teksten door zijn Thij Wessels, Hannelore en Laurens Winter en Wiel Hermans zijn door veel verantwoordelijk samen met Quinn Warmerdam. En ja, ik moet zeggen dat er verbazingwekkende zinsneden bij zijn en heel mooi gecombineerd met de muziek. Dus, Nu het tromgeroffel, wat je met u naar het LVK? Ja, we gaan, laat ik zo zeggen, we gaan insturen voor het LVK. Want meedoen aan het LVK, dat is een voorrecht. Dan kunnen ze elk jaar die leedjes insturen naar het LVK. Daar doen rond de 300 inzendingen mee. De laatste 60 die eruit komen, die gaan naar de halve finale. En dan weer een 19 naar de finale. Dus we zouden heel keer weer in de finale komen. En we sturen in. Dat is het antwoord. Ja. Heb je daar lang over getwijfeld? Want je hebt een jaar overgeslagen. Ja, laat ik zo stellen, we hebben inderdaad bewust een jaar overgeslagen en het is hartverwarmend als ze dan zoals wij als fans zowel in teleurstelling als in begrip erop reageren, maar zowel hebben we overtuigd dat we weer mee moesten doen en dat ze ons gemist hadden en ja, dat is gewoon heel erg leuk om te horen en ja, dat motiveert je toch om te zeggen van laten we gewoon weer
meedoen. Laten we vergeten wat er gebeurd is in de zin van de negatieve reacties. En laten we vooral dat mooie podium, wil ik dat benadrukken. Het is een prachtig podium om te mogen staan, om gans Limburg te mogen toezingen. Ja, laten we dat proberen te behoren. Want het is nogmaals de vraag of ze überhaupt de finale was. Je zegt het heel voorzichtig, maar als W3 geen deelnemen, gaan ze voor de verwinning. Hè? Een goede artiest en een goede sportman ga je natuurlijk voor het uiterste. Maar ik vind wel, als ze naar de reglementen kijken, als ze naar de manier waarop het stand komt, het is geen vanzelfsprekendheid. En uiteraard hebben we die ambitie. Maar het is heel erg gevolgd erop hoe we weer in die finale staan. Dat hoop ik wel. We staan achter de nummers, maar we zullen op het afwachten. Ik wil zeggen, gebaard is gebaard. Dat sluit mooi aan bij nog een fragmentje uit de nieuwe CD. Ja. Laten we haar nog even huren. Wat gebeurd is gebeurd. Alles duurt zo lang het duurt. En kunt zo wie het kunt. We kunnen dat goed, dus laten naar. En lager Gaat deze het weer? Beide nummers, beide fragmenten die je net hebt gehoord, wordt allebei geen LVK-inzending. Oké, dat is dus nog een verrassing. Het wordt een verrassing en zelfs durf ik het tipje van de sluier op te lichten om te zeggen, het is nog een verrassing of we 1 of 2 nummers insturen. Oké. Maar zien we nog niet doen. Staan ze op de CD? Ze stonden allebei op een nieuwe CD en we zien er ook goed welke 2 potentiële nummers dat zien. Maar we willen dat heel graag 3 november samen delen met onze fans. Ja, want in het kader van dat 11-jarig bestaan en het uitbrengen van een nieuwe CD, gaat je een feestje organiseren? Ja, ik hoop dat het een feestje wordt. Ja, dat staat je toch garant voor, hè? Wie en wat? Vertel. 3 november hebben we in het Roodhoes in Blierik hebben we onze CD-presentatie. Vanaf 2 uur 's middags start het programma, 1:30 gaat de zaal open. En ontzettend groot zien we erop dat als collega-artiesten de winnaar van het afgelopen jaar, La Bamba, onze vriendelijke collega's Cartouche en niet minder als de Toddezak en last but not least Beppie Kraf meewerken aan het middagprogramma. En we hebben van noord tot zuid op die manier verenigd, wat we ook heel erg plezierig vinden. En tot een uur of 6 willen we een mooi feestje bouwen waar we in WO's nieuwe CD gaan presenteren, ook ten geheur gaan brengen. En voor oud en jong, want dat is ook de doelstelling achter de middag, kom lekker met het gezin. Kinderen tot 11 jaar gratis toegang. En dan maken we er een mooi feestje van. En we mogen u gratis kaartjes weggeven voor dat feestje. Maar dan moeten jullie wel een vraag beantwoorden. Ik heb bij 3 keer combi-kaartjes eigenlijk, of 2 kaartjes. Ja. Die we mogen weggeven. En wat vind je een passende vraag die voor de kijkers moet stellen? Ja, misschien is in het kader van het 11-jarig jubileum de vraag relevant. Wie hoort het nummer waar W3 mee door is gebroken? Wat is onze eerste LVK-inzending? Wat is de eerste LVK-inzending van W3? Als je er daar het antwoord op hebt, moet je dat even mailen naar de redactie@tvl.nl. Redactie@tvl.nl. En wie weet mag je op 3 november samen met u een feestje bouwen daar. Zo mooi zien. Dank u wel en veel succes ook met uw inzending. En Dankjewel. bedankt voor uw toelichting en de komst naar de studio. Heel graag gedaan en geen succes met het programma. Dank je. Dankjewel.